archimang, lukumang, Sar anyonso fu sarana seip sa deni foroisi gadri I actor tuin wis peide. Sarana seip se bari o di we karif ko archi de prespartori. Wis peudef mama na oos gomit west, noord gomit zuid, ala de birti de ghetto, wala mala, we baru o di we karu wan sweet faska ini. En mis don janga bararot. Ja, maar dat gaan we maar volgens mij begin, maar tak persoonlijk dus maar nikeri odi. Niker mang waf tak odi, ala de man op de euro tranga in de alis grong, bado odi. Ja. En natuurlijk altijd wordt ook de man trasi odi, de diaspora. Alle diaspora trasi, de senamang die dat Duitsland, Nederland, Duitsland, overal. We bado odi omdat usabi dat de man te arki ook toe. Anders maar zeggen we. Asatorde. So, we archi maluku manana sa saba yokoromo. En tidemio kar wan jong neng Ricardo. Dus je begrijpt dat ala de maat moest zeggen archi. Ja. Je verstand dus no archi maluku man, archi vrouwelijke vrouw. A fast de in Libi. Dus op zaak crisis batok. Ja. Dus nu we gonna herstellen. Ja. Dus we tapa olo. We zetten fondering. Dan we kan bouwen. Ja. 5,5 pistool. Ja, tuurlijk. Sasan Euroko. Want je ziet ook, je ziet ook herstel. Ja. Want als we regering tak nanga de man de exporteren. Ja. Regering tak aan de man. Ja. Maar tak aan dus we herstellen toch, toch? Ja. We zetten aan bak, we zitting. We setting. Juist. Zo maar je heeft min koti mofo. Want in begrijp dat hij, een vertrekpunt van regering DC, Ja. desot dat hij na 137 leningen aan regering tek vanaf 2015 kan de gafes zelf de betekenen. Je verstand. Ja. Dus dan in begrijp dat de pai maar no bij pai. Nee. Dus dat a konstong ton. En nou ja, bif gogo vissen uit fayo pai nanga faino pai, fayo do nanga faino do. Want wie is verder no kalon libas aan toch? Helemaal niet. Nee toch? Iets doen dat, hè? Je bent gekozen. Ja. Dus je kan een systeem, je kan denken. Ja. En daarom, uno etaki, dat kan afvolgen, met afvolg sabi dat een regering die zie, no man een moeilijke regering. Nee. Vooral de man sabes donkba. Ja. Maar zeg maar, mi moest kasane zie. In de meeste gevallen, een man die bij de minister ba, Ja. een man bij de parlementariër ba, Ja. toch? Ja. Tere gwa oso, Ja. de no demoro, Ja. dat no pas do lega volk uit. Fijn doing. Zo maar jere jaso. Is dat weet toch? Mi abuan tera probleem. Omdat sana sani, dat de sandis de soort man is me karde awari domeri. Helemaal. Isabi want ta awari teki aforu. Da aforu wiri denemofo. Ja. Da ai bari, tak hou de dief. Ja. Hou de dief. To ena biji furma, ena abani. Ja. Maar wasan de last de serefi. Tak abani chibri ma liben ta doro de swe sheng. Ja. Dus dat na tori mas ergambo. En de si regering lek so we takik ba. Ja. Ama taki regering Euroko nang afvolk nang ala de man de Euroko. Omdat afaswa idee na krater. Ja. I moest motor uit. Je moet En eruit. i moest man godoro. En met z'n allen moeten we eruit. Helemaal. Une purdo poti. Nee. Dus Mooi. je ziet dat de man begint te gaan de man de exporteer. De man Pardon. exporteer. Dan gaan de man dat je moest jep ook toe. Ja. In jeppie kan de asana toch niet voor altijd, maar in jeppie voor moeder te katen. Zou wij doen nou, we tak hier nou te exporteer. Ja. Dat je me kwens. Ja, dus 100% Ja. komt binnen. Kom in een kondre baka. Ja. Dala, Amerikaan dala. Ja. Toch? Dat de mijn actie dat hier 30% zij meki, Ja. dat moet go wezen naar de centrale bank. Ja. Maar no zomaar de mijn actie aan dat. Nee. Omdat de man denken dat hier een assensie dat hij, hoe kan doen bepaalde tori voor je volk. Dus bijvoorbeeld, a 30% zijn idee verplicht Ja. voor wissel in. Mhm. Dus in feite, dus naar de dollar, Ja. je wissel dat je SRD, Ja. like handelaar toch? Ja, ja. Like exporteur. Ja. Exporteur. Dat je ziet, SRD ne precies. Maar de centrale bank sobuso amama banyi dus na uma foru toch? Ja. A hen. Nou, aku 1630 natuurlijk. Dat Ja, is- Oké, ja. akkoord, ja. Zo, Ja. dat die wissel dat in, dat amama banyi, a uma foru. Ja. Dat abi, Adala. ja. Adala Dus de. dat ik zie kan leggen. Natuurlijk. Ja, toch? Dat natori. So want dat te, want trap man wani go by dala fudu en woroko,
dan moest de feni. Ja, helemaal. Dat na bedoeling. Dat natori. En na san dat ook toe, Ja. dat ik kan zorgen dat dresse bij, Ja. isabi toch, Basisgoederen. basisgoederen, Ja. bepaalde sani, Benzine. benzine. De importering. Ja, maar apropos want to ie tak benzine. Mhm. Maar isap taki a regering, a volk e pai wan holu no moyara Mhm. voor a government. A regering e pai 3 jaar. Ja. Ja. Want if a regering no be pai a 3, dat bo kon voor holu. Ja. Isaba pistool. Ja, bisa apa pisau Oké. a benzine de bode 11 zoveel, dan Nee. moet 14 en 15. Bueno. You know. Dus dat moet de man sabi. Kijk, als hij im tega volk. Ja. Want if je not tega volk, en Dan- dat doet de regering toe, te doe balatori, Ja. im takanga volk, daarom moet je toch? Dat me goed. Undeja voelen volk uit sang a regering e doe. Juist. Je begrijpt toch? Ja. En dis, sani, sang a regering e doe keba. Ja. Ik raad toch? Bueno. De dressie e kong, dat betekent schaarste voor bepaalde dressie. No de? Nee, want Helemaal if niet. je ziet, Mhm. ik ga atoso, Ja. of ik ga gewoon naar datara, Mhm. dat tama schrijft je, als een nom jeselijk van baso bij de fosje. Nee toch? Taki, want baso bij de wapsa, wan karta fi, wan visite kaart fi, go luku datara, Dakba. akba. Maar nou, afas fa asane seti, Ja. dat asane set tak teganga karta, de takanga datara, en wasan mim lek desma uit. Tak te datara moest de yu mati. Yu matak vrij nanga datara meka datara verstaan se sangai. Sasa ne oroko. De fena juiste de resi. Ja. Maar de dressie heeft is de apotheek ook toe. Ade! Ade. Ade na klapper. Want dat a regering die is zorg goed, toch? Juist. Nanga assensie sang de import, de exporteerman, Ja, de en pot na wissel- wissel dape. Ja. Dus assensie dat die. In het go scattering. No man. Go vier face. Go vier face. Nee toch? Lek wan man. Maar we konden man dat Ja, die. tuurlijk toch? Zo. Zo. Dus als meneer, a regering is Euroko, saaf. Ja. Ambelek zou dat ik ba, idee no bijolo. Ja. Ik moet toch saaf. Again liggen, if you looking, maar ze gaan boden again liggen, jong, a regering nee, Euroko, dat is mijn taki. Maar je ziet de vooruitgang toch? Ja. Daarom betekent takanga volk, lega volk uit bepaalde tori, dat is mijn grabasani. Zo. Mami, abuan bos kopu ook toe. Mhm. Omdat wan sabi man monitoring monetair man. Ja. Wan tranga man. Masar telting. Oh, Isabi zalige telting. Ja. Oké. Dan man dat die be waarschuw. Want ook we na krater. Ja. Mama be waarschuw voor no be go na krater dat die. Maar soma be play ba sabi so. Ja. Dat de meku de charu go na krater. De man die be tiri. Want de ook toe be tak do setting. Maar me pramis unu trawichi. Me chara foto kom. Mek de shi pe tuma bes don dat de man tak do seta kondere. Dus dat die. Ja, maar dan meku archi sa masar telte fabe waarschuw. A volk dat uno meka fout want do potu go bakay no karakter. Ja. Dat is de koopkracht van het geld. Hebben jullie het moeilijk? Als je dus deze dekking weghaalt, dan heb je de koopkracht van het geld van de mensen, van het publiek weggehaald. Moeilijk. En dat is een ervaring die wij al hebben gehad. Moeilijk. Vaarteloos. Ongedekt geld. Onze banken lopen daardoor een immens risico, omdat ze vreemd geld van de klanten onder zich hebben. En daar moeten ze altijd dat terug kunnen geven. En de monetaire reserve van de centrale bank, die moet dan zorgen om de backing aan die bank te geven, de ondersteuning aan die bank te geven. Als er een probleem bij die bank ontstaat met zijn valutarekeninghouders, dat hun geld altijd aanwezig is. Het opraken zelfs van de monetaire reserve gebeurt onder bepaalde regimes. En wanneer die regimes de zaak helemaal tot de grond hebben opgemaakt, dan komt er een ander regime die dat weer moet opbouwen. En als dat een bepaalde hoogte bereikt heeft, dan krijg je weer een wisseling van de wacht. En dan gaan we weer neerwaarts, fel neerwaarts, scherp en tot de bodem. Ik
hoop dat het deze keer niet zo zal hoeven te gebeuren dat na de verkiezing er een moment komt dat onze reizende reserves gaat laten omslaan in dalende reserves. Want dan gaan wij weer een periode van terugval, van armoede tegemoet. Dat moeten we niet meer hebben. Zo, dat doe je disi. Dus in feite, na 173 leningen, na waskoru disi, na een vertrekpunt van regering disi. Ja. Dat je kan verwachten dat want overstok de na ke pap dat zijn komt. Ja, want soms in mijn Amerika zijn dat die regering die zegt ook wel binnen 6 maanden is een los een probleem van 10 jaar. Dat is een euro of zo. Terama ik denk terrasantu. Terama vindt dat je na Gambia mambe op een prijs en op een koers die zeggen dat die we jaren ja zo. Want de man vindt dat VAPB ondersteunt de man. Ja, ja. Je verstaat toch? Salvatori. Maar suma no one boom. Alles maar one boom. Ja. Ja, tuurlijk. En een regering die is niet regeer met 2025. Hij regeert voor zorgen dat nageslag. Je begrijpt toch? Dus de man is de nosodoro, de man is morofara. Maar dat moet dit ook. Je kan draaien een konder, draai komit Tamara achter Tamara. No toch? Nee, in setting. If je doet dat, dan je gaat 10 voor na wang. Je snapt dat 10 voor na nesi toch? No, nee, nee. 10 voor na nesi. Te son fire dan, maar scatera lok te long toe. En mek alleen akafietjes en draai salto. Ja. Dat te alleen kon. Dan mij gos dat op een bon tachi. Amai kroku. Amai kroku zo. Amai kouru, Ai. wat alleen nothing. Dat je ramanot. Tembe sabim beboa oso. Sasa neuro kotok. Asa ne woroko sotok, yum set you liba fesi. En dat de regering die ze doet. Ja, ja. Dat hem dus zeker. Je denkt Tamara, Tamara, Gomorofara. Ja. Is dat toch? En ja, natuurlijk, maar Gambo. A regering die ze is zeta sani, leksotaki, is setting alleen. Je moet het op afveld. Ja. Je ziet afvallen dat ja, maar une next. Het is natori. We leggen afvallen uit. Vier stampen we go. Saepsa en fa a probleem de. Op busy a probleem de. Juist. En suma creëer a probleem dat die. We Ja. want over de probleem gewoon lang, maar Im afvallen. sabi. Ja, natuurlijk im sabi. Maar jere no, if you no sabi je geschiedenis, is een kafesi. Dat die. Dus feide jaso bra rut nana sasa ba yo kromo wala mala. Da ino sap suma yu grandpa. Ino sap suma na je grandma. Ino sap suma na je afo. Dat te desma actie suma yu. Da ya fondeling. Dus dat die. Da ya wan Imo fondeling. sabi. Ya bi kan de ya bi sma di na wan bon priteng. Da ad se ya bon da tusma wakap sa ta kere wo teke da je waning. Dat die. Maar dat ja no libis maar toch. nee, Dus nee. dat wat ik hem sapik moto, isabi toch. En altijd, dus de bidjes maar betake terafasi. De matak you nom loku pe you fadong. You look pe stot you futu. Ja, ja. Want na dat make je fadong toch. Natuurlijk. We dat daarom make je mustaki pe stot je futu. Isabi toch. Ja, Maar zo lees nas mij druk afvallen go stot de futu. Ja, met hij. Ja. Ja, want maar je ziet ook toen ons want toen beta katori voor IBS story toch. Na foto to dat pe. Zo. Hoe beta katori. Dama cara bedrijf go stot de futu. Jimatori. Ja. We moesten katori dat omdat er regering die zie ook toeleg uit Ja. dat parastataal bedrijven Ik karma mi neng. de man brokken de bedrijf. En Nee, Apollo. nee, even. Ja. Excuus. Point Oké. of correction. Oké. De man no broko de bedrijf. Sare do ba. Huh? Sare do. De man do leka de bakajari de bede. Bagajari. Den bakajari. Uh-huh. Isap te yawan bakajari toch? Yabi also da idee Ja, bakajari. isabi. Ika do say one dape. Dus dat die. No a regel Er is netel. onder de. Nee. Skoop toen afkom, next afkom. No asman afkon dape. Do say one. Asan af you. Af you. Oh, Je dus do dat lek die. af you. Oh, dus sorry maar je parastataal bedrijf. Aso de man shasan toch lek asau gorong. Ja, en daarom, nou, dat is, je zei dat de regering nu, je probeert zitten bakken, maar je ziet bepaalde man, je hebt ook bepaalde man die legt uit op het veld. Ja. Die legt uit dat vast aan dit. Maar de man is luku sap safesi. Sommige bij de man Ja. die brokko de parastataal bedrijf.
En dan maar mooi wat hoor. De man dat sabi je dan de parastatalbedrijf, directeuren enzovoort. Ja. Daar moet schrijf ook toe. Van je moest draaien aan bedrijf dat hij. Maar wakti. Dus dat minimum grap. Nee, apis dat mi no man verstand toe. Bararot mi no sabi kan de nana sa ba yo kormo ka yep mi. Maar me bedoel taki if mi abuan gezin. Dan me rula gezin. Ja. Dan mi scatter alibi. Temikba. Da foronga de chi yaji mi. Ja. Isabi mi no demoro. Dat temep sa strati da me barsanji desma. Abung. Nee toch? Ano kan bung toch? Nee toch? Dat kan moet toch? Want if je be doen bung. Da ino bot na pa strati barsanji desma. Helemaal niet. E kosa amande do asani. Helemaal niet. Amandi ko seta libi dape. Die go luku dep chin fiu. Ja. Maar dat heeft ze nou toch? Ja. In het bedrijf nou. Bueno, ja. De man dat je nou, o zit als aan wo looking, dan de man zal loop op bedrijf. Ja, de man die ap Ati, ja toch? ati. Wak tim no koti mo fo. Wan directeur obe leg me wan jaar te. Taki te terde yuru die de no work op. Isabi. Dat mi sabi. Adape etara. Dat mi sabi. Na dape etam. Sa moest dit toe. Ja. En dan kan dit trapassie. Dus dat want akim abi atina juiste prijs toe a work op. Maar dat heb je verdiend toe toch? Dat dape je Ja, nyanto. je drinkt toch? Ja. Ja, maar trama go nya echte. Huh? Dat is een probleem. Trama Nee. go nyang. Jongen, mi no ma fena woord funya ete want dis nyana normal nga nefanga forku. Dus dat hij. Maar sa de man dis do ano nyang. De man graaien. De man scatter. Keba de ma scattering. De man. De ma panyeng. Maar ja, maar bepaalde man go in bepaalde bedrijf. Ja. Toch? Amanta keren no mi ego. En dan kan hij mi ba wa auto. Ja. A auto. Toch? Dat tama gue. Baka dat ma 3 maal. Nee. Je weet toch? Kadama be abwan o. Dus dat hij. Dus dat hij. Dus a toch? Ja. Auto is schrift A Ja, ja, ja. I O toch? Ja. Da kadama be abwan A maar we tak auto toch? Ja, Da ja. ma ba o. Dus dat hij. Da ma igwa nga auto. Ja. Maar ja, ik heb het gezegd, maar ik ga met tantaking. Met dat in de meeste gevallen, ja in Suriname. En asana die mam lukato dat die, omdat tama bij de minister, ama bij de parlementariër, ama bij de directeur. Dat juist de man dat die, Ja. dus eigenlijk de man pshing. Want die bij dape voor setting. Ja. Dat de tino de moro, dat je leg aman die kono, die ap atifa kondre, Juist. atifa bedrijf. Ja. Amo bedrijf, dat je leg aan uit, im doe zo. Want al die tijd hebben we voor, je weet van ja. Je begrijpt toch? Nee, maar jullie begrijpen man. Zeker, ama zet wan band terecht ergens. Ja, Voor zorgen dat hij weer in beeld komt. in beeld komt. Ook on baka. Dus dat allemaal wani. Ja. Dus in begrijp dat hij is op. Als aan die na patta de man se player, de man se Maar gonslinger. ik denk dat volk zijn volk doen. Nee toch dus. Dat je kon leg me uit. Nee, samen wat doen. Ama wat drijft de man. Go in een bepaalde richting. Pama sap tak, dat wordt rusko ja, dat wordt jan baka. Ja. Je begrijpt toch? Ja. Want sommige vist dit toch? Ja, ja. Boem visie toe. Want ik met dat aan voor EBS, met taki, met dat taki. Ja. Omdat als er man die schrijft a schrijvatori, voor die krantie. Dan moet tak over kaf, a kafu alis kaf. Is dat alis kaf? Ja, als aan heeft niet keren. Green Ja. energy. Ja toch? Ja. Dat man bo setting voor energie. Maar die bij dat pen. Jere je mati. Na schreef man dat die saboteratori, want India bo steunatorie. Metegi. India bo doatori. Ja. Maar na schreef man die bedape, san schrijf stuk. Maar no bij op aan in ethanol toe. Ja. Isa wat sta zo libo do ethanol toch? Isa Ja, bi toch? dat die. Wana energie dat pe? Ja, ja. Maar Bueno. je ziet nou aan mij schrijven dat je no eigenlijk a kap ik kan go. Maar kasambo setik ba. India bij je pik India bo kong inatori en you saboteratori. Ik rabu. Zo. Dus de lukunen san is masergambo. Daarmee bereiken dat sang sare masel jong. Amane chef sen wan stuk go dat pe. Nee, maar met tegen, maar zo lazy. Soms zit je thuis en dat je shides aan hebt, zei dat mi kado. Desans mi be kan doen, dat mi be kan doen, maar mi no doe mi voor mi furu, mi doe terasani. Isabi dat schaamte gevoel het, je ziet toch? Dus dat hij. Alle vier sheng. En wanneer dat kan, dus mij stellen maar vraag toch. Dat lukt of de mij doa san no, die be dat pe no be doen. Dus daar moet schrijven verdedigen, serefi. Maar ik denk de man die maar te mekaar te abafi dik. Van mekaar en baka. Je hebt een dikke huid. Ja, dus Olifantenhuid. ja, dus je hebt soms je bereikt dat de man is jong. Soms niet, maar begrijp het hoor. Nee, de man die zie.
Dus, na verdoezel wansani. Maar apropos, want de man tak toen ze voor ten de jongen, eigenlijk had hij weinig her. Eigenlijk wel, ja. Maar toch tak wan tori. Zo, Tori. A kofe tori na kondere. Ja. Mustak a tori dati. Musu. Arti maluku manana sasa bayokromo. Meku verstaan wansant boom. Tak siti, no wansmane waka gode ye gawa wenkri de go bay siti. Dede ook toen niet. Nee. Isabi toch? En uno mek no wansma kon korunu, kolegu uit tak dan kofet nebesta, dan kofet disi, dan kofet dati, na wa chemi siti. Dat je saba wafas faika voorkomen af bescherm je servi. No go moxie tumsi artisa a regering het tegen you. Want de man zelf moest beschermen de serf toe. Isabi toch? En moro ego, want je ziet zo'n kondere asane ruim op. Ego. Ja. En unot na falk takurtu. Maar if serf e poreng. Want ano de man van regering e gos dong a depressie e poreng. Isabi toch? Mek u de bescherm u sherifi. Want you ab nyonyopchi in you also. You ab orusma in you also. No go waka piche na starati. Waka na nga wan bribi i opo empile gonslinger tak midat not no man do me want me nyang boom. Asan dat nebo stara. Ja. Ate asande na mo fodoro masagambo. Was ma fisiki. Want boom voor mij leggen de mané bribi na sanati. Ja. Maar tasan kon na mo fodoro. Ja. Dan een familie fisiki leta isi. Ja. Dat je tak anders. Ja. Je tak no ai boy. De man aleti. Want tide muziek bana om in 70. 70 man. De man test, de man tak de man sak over 70. Ja man. Dus je ziet sa. Jere ja. Mishi wan santok. A lockdown bio kontok. If isi file gwa para. Sare go dansi. Mi no sap sa des ma go do. Da munde manteng. De isi file ek mota para baka. Dus a serefe suka santok. Ja. Serefe suka sani. Dus, Ma apripo a jesa yur doro mo mishi wa map saso. serieus, afjurukba. Ja, maar de tijd. Meneer tijd door. Maar het is wakanga geduld. Dan tapu. Want geduld is een schone zaak. Dan tapu. Zo, we archi maluku manana sasa bayokromo. Teno de furmoro. Wabif barodi. Ja. Wabif barodi. En sap wansani. Taki. Tidena dei. Ook moet je na crisis. En dat ik moet je na crisis. Toch, je tantrusjani na grond. Altijd. Pranuansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Isabi toch? Ja. We zien een bromtje patu. We zien een ouro embre, ouro betje. Ik kan pranipje soepo wiri. Ja. Ik kan pranuansani. De make jezelf economisch weerbaar. De napek wansaranaman. Want als zo de pje kondere. Kom biji. Lek voor wij Holland 1953. Watersnood bij de dape. Maar ze hebben het samen gedaan. En luku na waf den gudu konder in grondtapu. Ja. Met taku granta niftide. Ja, maar ze gaan bo aftakanga de senaman. Alleen kom baka, je ziet alleen kom. De man, de DR, de RR, de mij probeer voor zit den gotro, haal den gotro op, aan de wanati. Dat uno vanuit het programma die ze actie voor no trove dotit op straat. If je trove dotit op straat, dan je dood je kodre. Dus if je in jouw brede op jouw saka, poteng asan in je saka afcharenga also, hoe gaat ruimen op. Maar no trove het op straat, want je dood je sernang kondre. En natuurlijk, ik ga vanuit dat je loopt sernang, dus je nou doen. Abung, te want er alesi. Zo, en asani e bijina in oso. Na lekte de pchi pre-apparasi, dat je karde ko wasi, de luku sot rommel de trove. Aba blanki dat de maskara de troas daar. Itaku granta. Mi people fu sweet stranang ala sort kontre mang spa pu batang musuk pu konavang Afrika wa enjavang Jampanes was tesivang ala mi kontre mang boba kontre trovang bedi nego ye puno ranga eti di we show makandra na kontre mbo nekwi changa
bel parti venyang Jarengo na uswitranang Baby alam sukutang A koloni pevetang A mutro a switranang E ala kondremang Jide krafti eberstang people puswitranang ala sort kontremang Spa batang umusuku konawang Afrika ma enjamang Japanes mas lesibang ala mi kontremang Owa kontre tronfang Beti nego ye puno Nanga epidive show Makandra na kontrempo Nekuchare kalokuno Ala senama wasot wang No na bel parti venyang Jarengo na switranang Baby alam sukutang A koloni pevetang A mutro a switranang E ala kondremang Jide krakti eberstang Get up, stand up for your right. Get up, stand up, don't give up the fight.